Op een Keulse baan in Remuyn is dinsdagmiddag vlak bij de oprit van de A73 een auto van de weg geraakt. De auto kwam enkele meters leger tot stilstand. De bestuurster van de auto kost met hulp van omstanders op eigen kracht uit de auto komen en is wel gewond geraakt door de klap. Ze is overgebracht naar het ziekenhuis. Mogelijk dat de vrouw moest uitwijken voor het overige verkeer. De precieze oorzaak van het ongeval wordt nog door de politie onderzocht. Eerder dat dinsdag ontsting op een Rijksweg tussen Zwamen en Remuyn een kop-stertboetsing tussen twee auto's. Even verderop was door snoeiwerkzaamheden maar één rijstrook beschikbaar en daardoor sting er een korte file. De achteropkomende auto kost niet meer op tijd stoppen en boetst op zijn voorganger. Ambulancepersoneel heeft de inzittenden van de twee auto's gecontroleerd en nemen ze uiteindelijk met naar het ziekenhuis.